en welkom bij deze nieuwe video. Vandaag ga ik de najaar 2020 collectie van Essence testen. Ik heb al de 2020 najaar collectie van Catrice getest. Die staat al ook al online op mijn YouTube kanaal. Die collectie heb ik gehad in PR, dus die kon ik gelijk testen. Echter heb ik de Essence collectie niet gehad in PR. Normaal krijg ik ze allebei, maar deze keer niet. Dus heb ik het gewoon zelf gekocht bij de Boozy Shop. Ik heb niet echt alles, maar ik heb wel echt van elk nieuwe product, categorie, hoe je het ook kunt noemen, één product gekocht. Ik heb ook een nieuwe foundation waarvan de kleur letterlijk een gok is op de naam, want ik kon de kleuren gewoon niet goed zien. Dus ja, ik heb het gewoon allemaal besteld bij Boozy Shop, dus vandaar dat deze Essence video ietsje later komt dan de Catrice video. Ik ben weer super benieuwd naar heel deze collectie. De Catrice video ging best wel goed, dus ik hoop dat de Essence video ook wel goed gaat zijn. Dus vind je het nu al leuk en ben je nu al benieuwd, vergeet dan niet alvast te liken en te abonneren. Zo blijf je op de hoogte van mijn 4 video's in de week en dan gaan we snel beginnen met de video. Ik heb de afgelopen tijd ook wat reacties gehad van mensen dat ze vinden dat ik te veel knip in mijn video's. Ik knip altijd best wel veel omdat ik de video niet te lang wil maken. Want ik heb altijd het gevoel dat mensen niet een half uur lang naar deze rotkop willen kijken. Maar jullie hebben mij toch aangegeven dat wel te willen op de een of andere manier. Dus ik heb besloten, ik maak de video's voortaan wat langer. Ik ga wat minder knippen en ik ga dingen wat langer laten zien. Dus ik hoop dat jullie dat beter vinden. Maar de video's worden dus een stukje langer. Ik persoonlijk hou altijd van lange video's. Als ik zie dat iemand een video heeft upgeload die ik volg en hij is een half uur lang, dan vind ik dat echt super leuk. Dus ik hoop jullie ook. Laten we snel gaan beginnen. Ik ga vandaag beginnen met de oogmake-up. Ik heb hier het Essence Daily Dose of Power Palette. Deze heb je in 3 kleuren. Is een oogschaduwpaletje. Dit paletje is super klein. Ik wist niet dat hij zo klein was. Maar kijk, hij is letterlijk gewoon even groot als mijn handpalm. Je hebt hem in 3 kleuren. En ik heb de meest aparte kleurencombinatie gepakt. En dat is dus dit. Andere paletjes hadden iets meer neutrale kleurtjes. Maar ik hou toch wel gewoon van heftig. De kleuren zien er super heftig uit. Er zitten vooral veel glanzende kleuren in. Al deze kleuren hier zijn glanzend. En deze 3 mat. En dan staat hier een tekstje. Staat J for today. Het is wel echt een cheap ass paletje. Ook de verpakking. Karton gewoon. Geen spiegel. Super klein. Dus dat wel. Het lijkt een beetje op Claire's make-up. Een beetje op kindermake-up. Hij is ook wel super goedkoop. Daar niet van. Maar er staat ook wel op 100% recycled paper. Dus dit is gerecycled materiaal. Dat is altijd top. Top voor het milieu. En je kunt het ook weer opnieuw recyclen volgens mij, toch? Dat kan dan toch gewoon? Volgens mij, I'm not sure. Ik wil geen verkeerde informatie de wereld in helpen. Maar goed, we gaan dus gewoon hiermee een lookje maken. Oh, de kleuren swatchen best wel heftig. Nou, we gaan proberen een heftig lookje te maken. Ik ga vooral voor de blauw en groene kleurtjes en zo. Want ja, dat is dit paletje. Dus we gaan even inzoomen op mijn ogen. Ik ga beginnen met het primen van mijn oogleden. Dit ooglid is een beetje rood als je vergelijkt met die. Maar dit is niks ergs. Dit is gewoon make-up. Want ik heb gisteren een Halloween look gemaakt voor Instagram. En toen heb ik een beetje nep bloed en zo gebruikt. En dat heeft nou hier helemaal rood gemaakt. Maar dat gaan we allemaal verbergen met mijn P. Louise base in de kleur Rumor 01. Heel leuk nieuws wat er echt al lang is als deze video online komt. Maar toch voor de mensen die het misschien nog niet weten. P. Louise oogschaduwbasissen zijn voortaan ook gewoon te kopen hier bij Boozy Shop. En dat is echt super goed nieuws. Want dit zijn echt de beste oogschaduwprimers ever. En ik gebruik ze echt al een jaar of zo. Ik had ze gewoon besteld bij de P. Louise website. Die komt gewoon uit Engeland, dus ja. Je betaalt wel iets meer. Op de P. Louise website is het allemaal 10 euro. En bij de Boozy Shop iets van 14 euro of zo. Maar goed, het is niet heel veel meer of zo. Ik ga beginnen met deze lichte matte mintkleur. Die pak ik op met deze grote fluffy kwast van Zoeva. Kwast nummer 228. En die kleur ga ik helemaal aanbrengen in mijn elkaarboog. Ik zie al gelijk dat er best wel veel kleur van afkomt, dus dat is top. Ik vind het echt super fijn dat Essence en Catrice nou ook gewoon te koop zijn bij Boozy Shop. Want ik ben een persoon, ik bestel altijd online. Ik ga nooit naar winkels en zo. Nou, helemaal met corona willen sowieso veel mensen niet naar winkels. Maar ik ben altijd gewoon zo geweest. Ik ben altijd een online shopper geweest, want dat vind ik gewoon makkelijker. En Essence en Catrice waren echt één van de 2 make-up merken die ik gewoon echt altijd moest hebben. Maar daarvoor helemaal naar een kruidvat moest gaan en zo. En dan was het weer uitverkocht. En de kruidvat heeft ook niet het gehele assortiment. En was altijd zo irritant dat ik alleen maar voor Essence en Catrice naar buiten moest. Dus ik ben heel blij dat ze nou ook gewoon makkelijk online te koop zijn. Ik weet ook wel dat kruidvat ze ook gewoon had op de webshop. Maar op de een of andere manier, ik bestel nooit bij de kruidvat. Maar ik ben dus heel blij dat ze gewoon nou ook zijn bij Boozy Shop. Want daar bestel ik wel vaak make-up. Wauw, kijk even hoe gepigmenteerd. Matcht echt perfect met mijn achtergrond. Ik had misschien een blauwe matte kleur willen hebben in het paletje. Maar ja, ik ga een beetje vandaag voor elfjes vibe.
Ik wil een beetje mezelf veranderen in een elfje. Je kunt by the way ook best wel everyday looks maken met het paletje. Want dit zijn ook gewoon allemaal neutrale kleuren. De enige heftige zijn deze drie eigenlijk. Oké, dan wil ik ingaan met deze beetje rozige, donkere, matte kleur. Die pak ik ook gewoon met dezelfde kwast. En dan breng ik die nog een beetje aan om die andere kleur. Kijk, nou had ik gewoon donkerblauw willen aanbrengen. Maar oké, ik ga gewoon deze kleur aanbrengen. Dit is wel een beetje een aparte combo. Ik weet niet precies wat ik nou ga creëren. Maar oké. Dan pak ik weer een beetje van het blauw en die breng ik er weer op aan. Ik weet niet zo goed wat ik van deze kleuren combi vind. De twee kleuren blenden ook niet echt top samen. Ze blijven een beetje wel gewoon een beetje vastplakken op hun plek. Dan pak ik weer een beetje van die blauwe en dan ga ik er weer gewoon overheen. Oké, nou is het een beetje paarsachtig geworden. Op zich heeft het wel iets, maar het is echt niet mijn fave combo. Laten we eerlijk zijn. Oké, dan ga ik in met de twee blauwe kleuren. Ik wil allebei deze kleuren gaan gebruiken. Ik denk dat ik begin met deze kleur hier. Die ga ik zo hier aanbrengen en dan de blauwe kleur ernaast ofzo. Ja, dat is denk ik wat ik ga doen. Ik gebruik gewoon mijn vinger, want dat brengt meestal het beste aan. En ik wil een beetje een smoky effect hebben. Oh, wauw. Die is super gepigmenteerd. Oh my god, I love it. En dan pak ik die blauwe kleur en die ga ik ernaast aanbrengen. Die is ook super heftig. Dan pak ik weer die blauwe mintkleur. En dan ga ik weer een beetje zo over de randen om het een beetje te blenden. Die matte kleuren zijn echt weg. Kijk, hier is die mintkleur gewoon helemaal aan het weggaan. Zien we dit? Hier zit gewoon bijna niks meer. Ik zie gewoon mijn huid. Oh my god. Ik pak ook gewoon een beetje van die blauwe kleur. Ook al is die glanzend, I don't care. Ik pak die met die fluffy kwast. En die ga ik dan ook gewoon zo hier aanbrengen en een beetje uitsmoken naar buiten en naar boven. En dan pak ik ook een beetje van die groene glanzende kleur weer, ook gewoon met die kwast. En die ga ik ook gewoon maar blenden met de fluffy kwast, want die matte kleuren, oh my god. Het is een beetje een bende. Dan pak ik de glanzende grijsachtige kleur hier. Die pak ik met een hele kleine kwast op. Dit is de Maria Malky nummer 9 kwast. En die ga ik dan zo hier een beetje in het begin aanbrengen en dan zo omhoog. Als een soort van cut crease line, zo omhoog. Zien we dit? Dat vind ik wel mooi, denk ik. Dat geeft nog een extra pop. Oké, de look is nou helemaal af. Dit is niet echt het beste paletje, maar ik vind toch wel dat ik er nog een oké lookje van heb kunnen maken. Dan heb ik ook een nieuwe eyeliner. Ik heb de Essence Tiny Tip Liner. Ze hadden volgens mij twee nieuwe, maar ik ben voor deze gegaan. En deze heeft zo'n super dun klein puntje. En dat leek mij wel fijn. Oeh, hij is wel echt heel flexibel. Hij is ook waterproof, staat erop. Ik zie wel dat hij een beetje, ja, een beetje bloedt. Kijk, kun je zien bij de randen dat hij helemaal aan het bloeden is gelijk. Ik hoop gewoon dat hij goed gaat aanbrengen. Beetje schudden. Ik ga hiermee een wing maken. Oké, dit is niet bepaald de beste eyeliner ever. Ik vond hem al niet zo fijn toen ik de swatchje aanbracht. De tip is veel te flexibel. Het beweegt echt alle kanten op. Ik vind hem wel mooi en zwart. Hij is alleen niet zo zwart als dat ik echt zou willen. Hij heeft niet echt superveel dekking. Al met al is het me wel gewoon gelukt om een goede heftige winged eyeliner te maken. Maar er zijn echt een heleboel betaalbare eyeliners die gewoon beter zijn. Vooral van Catrice, dus ja. Van hun Hello Good Stuff line heb ik hun Hello Good Stuff mascara. Dit is de Volume Mascara met olie erin. 93% naturel ingrediënten. Ze hebben een hele Good Stuff line. Daar heb ik ook een heleboel producten van gekocht. Geen microplastic particles. Ook weer goed voor het milieu. En ja, laten we gewoon deze gaan proberen. Dit is hoe die eruit ziet. Ik weet niet waarom, maar ik had verwacht dat hij heel groot en dik zou zijn. Maar hij is gewoon dun. Laten we hem gewoon gaan aanbrengen. Hij voelt wel een beetje droog aan. Het is een volume mascara, dus hij zou veel volume moeten geven. Maar tot nu toe zie ik niet echt heel veel volume. Ook brengt hij niet heel veel product aan. Hij is super droog. Essence mascara's zijn altijd super goed. Vooral de Princess Lash mascara's. Die zijn echt top. Ik gebruik altijd de groene. Maar als ik deze zo vergelijk met die, ja, vind ik hem toch niet zo goed. Nou, deze mascara is een beetje een moi. Ik vind hem niet super slecht, maar ook absoluut niet goed. Essence heeft superveel goede mascara's. Dus ook weer vergeleken met die zou ik deze absoluut niet aanraden.
Tot nu toe gaat het niet zo goed, hè jongens. Oh my god. Alle drie de producten die ik tot nu toe heb gebruikt waren voor mij een beetje een miskoop. Voor wimpers wil ik hele heftige wimpers gaan proberen. Deze van de AliExpress. Ze zijn echt super, super heftig. Maar ik weet niet. Ik vind ze misschien wel leuk met de look. Dus ik ga ze gewoon aanbrengen. En we zien wel, als het toch te heftig is, dan ga ik gewoon normaal opdoen. Ik kom zo bij jullie terug. Nou, ik heb gewoon de wimpers opgedaan. Ze zijn echt super heftig. Oh my god. Maar wel perfect om deze vreselijke ooglook een beetje te verbergen. En alles toch een beetje meer mooi te maken. Maar ze zijn wel echt super heftig. Dit doet me echt denken aan al die memes die allemaal grappen maken over vrouwen met die veel te heftige wimpers. Ik voel me nou echt zo een van die vrouwen. Als je mijn wimpers normaal al heftig vond, ik ben net gewoon een niveautje hoger gegaan. Ik heb ook van de Hello Good Stuff line hun face primer. Er staat ook zo hier een wietplantje op. Zien we dat? Daarom is het ook Hello Good Stuff. En er zit hemp seed oil in. Dus vandaar dat dit wietplantje erop zit. Er zit gewoon wietolie in. Daar komt het op neer. We krijgen 30 ml. Is een normale hoeveelheid voor een primer. En weer 98% naturel ingrediënten. Ik denk dat het bij de hele Hello Good Stuff collectie is. Oh, het is by the way ook vegan. Dat is ook top. Er staat op dat het je gezicht refreshed en het je een beetje een jeugdige gloed geeft op je gezicht. En voor de rest staat er niet echt op wat dit doet. Het is zo'n witte crème. Het ruikt naar een plant. Niet per se naar wiet of zo, maar gewoon naar een plant. Naar groene thee of zo. Het brengt inderdaad heel fijn aan. Dat stond ook bij de beschrijving. Of dit echt iets gaat doen voor je make-up, dat weet ik niet. Want het voelt gewoon echt aan als gewoon een crème, maar oké. Mijn gezicht is nou in ieder geval wel lekker ingesmeerd. Oké, dan foundation. Essence heeft een nieuwe foundation. Hij heeft 30 kleuren online en in de winkels zijn 10 kleuren. Echter staat er online geen kleur bij. Je kunt gewoon niet zien welke kleur het is. Je kunt alleen maar de kleurnamen zien. Ik heb nog nooit een foundation online moeten bestellen en gewoon moest gokken op de kleurnaam. Ik had wel online een swatch fotootje gezien, maar dat waren maar 6 kleuren. Dus aan de hand van die 6 kleuren en de namen van de kleuren ben ik gegaan voor een kleur. Maar kijk even hoe donker die is. Dit is de Essence Pretty Natural Hydrating Foundation. En ik heb de kleur gepakt 200 Warm Sun. Want warm en sun, dat leek mij wel geschikt. Maar hij oogt wel een klein beetje donker, jongens. Oh mijn god, er zit hyaluron in en aloe vera. En er staat dat hij 24 uur lang goed blijft zitten. We gaan vandaag ook een full day wear test doen. Dus ik ben benieuwd of hij echt zo lang gaat blijven zitten. En er staat dus dat hij je gezicht hydrateert. Dat vind ik top met mijn normale te droge huid. Er staat op dat het een naturel finish heeft. En ook dit is vegan. Oh, hier is de kleur wel iets lichter. Maar volgens mij nog steeds wel een beetje donker. Ik ben nu niet echt heel bruin, maar misschien als ik bruin dat de kleur wel zou matchen. Dit is dan hoe de verpakking eruit ziet. Ik ben heel benieuwd hoe dit gaat aanbrengen op mijn gezicht. Het heeft dus een naturel finish en er staat ook op pretty natural. Dus ik denk dat het een beetje een alledaagse foundation gaat zijn. Ik ga hem aanbrengen met mijn Beauty Bay Beauty Blender. Oh mijn god, die kleur is echt te donker voor mij. Ik denk dat als ik heb gebruind dan niet. Maar voor nu. Oké. Oh my god. Dit krijg je er dus van als je de kleuren niet kunt zien online. Wat een gezeik. Oh, dit is wel echt heel heftig. Oké. Een beetje doortrekken naar de nek. Hij brengt ook super vlekkerig aan. Oh mijn god. Kunnen we gewoon al die vlekken zien? Kijk even al dit gewoon. Oh, wat erg dit. Ik ga even iets meer aanbrengen. Het brengt ook een beetje plakkerig aan. Totaal niet smooth. Oh mijn god, ga ik gewoon nou de hele collectie gewoon slecht vinden? Dit is wel echt... Oh mijn god, kijk even dit. Zien we al die vlekken? Kijk even al die vlekken. Dit kan echt niet, jongens. Kijk, dat de kleur niet matcht, oké. Er zijn nog gewoon genoeg andere kleuren. Maar dat hij zo vlekkerig aanbrengt, dat kan echt niet. Kijk hier, hier is het er gewoon helemaal van af. En dan als ik meer inblend, haal ik er gewoon nog meer van af. Dit is echt heel erg slecht. Kijk ook dit hier. Weet je wat? Misschien moet ik het aanbrengen met een kwast. Ik ga gewoon een beetje aanbrengen met een kwast. Oké, ik moet zeggen dat hij met een kwast echt wel beter aanbrengt. Dus dat is top. Of ja, beter inblend. Maar alsnog blijft het gewoon super vlekkerig. Oh, dit is wel echt heel slecht, jongens. Oh my god. Ik was van plan een full day wear test te gaan doen voor de foundation, maar... Ik denk dat we al wel gewoon kunnen zien dat het gewoon super crappy is. Ik overdrijf niet als dit echt de meest slechte foundation is die ik echt in een half jaar of zo heb getest. Oké, qua concealer, losse poeder en contour is er niks nieuws van deze collectie. Dus ik ga dat gewoon even doen met mijn producten. En dan kom ik zo bij jullie terug. Oké, ik ben er weer. De concealer en de poeder en zo hebben een beetje mijn gezicht gered. Maar
Wat is dit een fiasco tot nu toe. Oh mijn god, gewoon alles is gewoon niet goed. Gewoon alles wat ik tot nu toe heb gebruikt. We gaan mijn ogen afmaken. Ik ga even een blauw oogpotloodje aanbrengen in mijn waterlijn. Deze is toevallig ook van Essence, de Long Lasting Eye Pencil in de kleur 17. Het is nou hier een beetje in de binnenste hoek uitgelopen, want alsof alles nog niet slecht genoeg ging, ging ook net mijn hele oogtranen, moest ik mijn hele wimper eraf halen, opnieuw opdoen. Mensen, deze video vandaag is echt een mes. Oké. Ik ga weer even terug in dit kleine mini paletje en ik pak deze matte kleur hier en die ga ik aanbrengen op de onderste wimperrand. En dan pak ik ook een beetje van die blauwe glanzende kleur. Normaal breng ik geen glans aan op mijn onderste wimperrand, maar aangezien ze geen blauwe matte kleur hierin hebben, moet ik wel. Maar mensen, mijn plan om mij vandaag te veranderen in een schattig elfje is helemaal mislukt. Dan pak ik ook nog deze lichte champagne glanzende kleur hier. En die kleur ga ik aanbrengen in de binnenste ooghoek. Oh, die kleur is op zich ook wel heftig. Ik vind op zich de glanzende kleuren in dit paletje gewoon wel goed werken. Vooral voor die lage prijs. Maar die matte kleuren, nee. En dan weer die mascara voor de onderste wimpers. Oh, ik was helemaal vergeten. Ik heb ook een lipbalmpje. Die wilde ik opdoen in het begin van de video. Maar ik ga het gewoon nou alsnog random opdoen. Dit is de Essence Pure Volume Clamping Effect lipbalm. Kijk even die verpakking, hoe cute. Zo heel mooi licht roze. Lipbalm met clamping effect. Oké. Ik doe altijd voordat ik mijn video's begin iets van een lipolie of een lipbalmpje op. Dus ik wilde deze op gaan doen. Maar ja, ik ben het helemaal vergeten. Hij is zo mooi licht roze. Ik vind hem echt prachtig eruit zien. Ik ga hem gewoon even aanbrengen. En dan houd ik hem op voor de rest van de video totdat we de lippen gaan doen. Hij ruikt naar mint, echt heerlijk. En er staat op plumping, dus hij moet mijn lippen wat voller maken. Nou, vast niet, maar ik ben benieuwd. Er komt niet echt een kleur van. Oeh, je voelt die mint helemaal zo op je lippen. Oké, dat is dus die plumping effect, denk ik. Ik moet wel zeggen dat hij op zich wel fijn aanbrengt. Het enige waar ik gewoon echt niet van hou bij lipbalmpjes is als ze mijn lippen zo een witte waas geven. Kun je die witte waas zien over mijn lippen? Ga ik gewoon vandaag nou niks goed vinden? Mensen die deze video als eerste video zien van mij, die gaan nou echt denken van wat is deze meid negatief? Terwijl ik ben echt de meest blije, happy, positieve persoon ever hier op YouTube. Maar ja, deze video gaat gewoon niet zo goed. Ik haat die witte waas effect. Ik ga het gewoon opnieuw aanbrengen en dan maar een klein beetje. Deze gaat dus ook niet meer worden gebruikt. Ik ga mijn gezicht bronzen. Dit is de Essence Sun Club Natural Glow Bronzing Powder. Ik heb al ooit zo'n bronzer van hun gehad. Alleen die was zo super groot en die was op zich wel fijn. Dus ik hoop deze ook. Ik heb hem in de kleur 1 Warm Tone. Je had hem in Warm en Cool Tone. Ik ga zoals altijd voor Warm, want ik hou echt van warme bronzers. En die matchen ook echt het beste met mijn huidskleur. Hallo. Ja, eindelijk jongen. Deze lens is altijd zo traag. Kleuren ziet er op zich oké uit. Het ruikt ook echt heerlijk. Helaas heb je wel echt maar twee kleuren. We gaan hem gewoon even aanbrengen. Hij is ook gewoon mat. Dat vind ik wel fijn. Oh nee, op zich. Hij oogde mat. Maar ik zie wel dat hij een hele kleine glans afgeeft. De kleur is wel echt iets te licht voor mij. Vooral met een veel te donkere foundation. Ik vind die glans echt niet mooi. Kijk, zie je hoe dit hier helemaal mijn structuur laat zien? Textuur bedoel ik, niet structuur. Kijk, hier ook. Je ziet door die glans helemaal heel mijn textuur hier zitten. Ik wil het bijna gewoon niet eens zeggen, maar ook de bronzen vind ik niet zo mooi. Ik vind de kleur wel mooi, by the way. Ook al is er maar één kleur en ook al is hij iets te licht, maar dat komt door de te donkere foundation. Ik vind die glans niet mooi. Hoe dat hier gewoon helemaal mijn textuur laat zien? Nee. No. We gaan gewoon nog hoopvol verder. We hebben nog een aantal producten. Ik heb hier de Essence The Highlighter. Zo eentje had ik ook ooit van hun. Alleen die was klein. Deze is groot. Ik heb in de kleur 02. De kleur oogt op zich wel mooi. Oeh, hij swatcht ook wel mooi. Kijk. Oké, hier heb ik echt hoop voor. We gaan deze even aanbrengen. Oh, wacht. Blush. Heb ik een blush van hun? Nee, ze hebben geen blush. Ik ga gewoon heel even snel de Catrice blush aanbrengen. Dit is de Run The World blush. Of zoiets. Deze in de kleur 40 Berry. Was ik gewoon bijna een blush vergeten, jongens. Ik weet niet straks hoe snel ik deze make-up eraf ga halen. Oh mijn god. Zodra ik klaar ben met de video, knal ik gewoon alles eraf, jongen. Prachtig. Oké, jongens. We hebben één product die mooi is. Hij is wel een beetje licht aan de lichte kant. Maar deze is heel erg mooi. Kijk even die glow hoe mooi. Het is gewoon, hij smelt helemaal zo mooi in de huid. Dat vind ik altijd heel belangrijk. Ik wil niet dat het echt zo op de huid ligt. Deze vind ik echt prachtig. Wauw. Ik vind het wel jammer dat ze niet nog een aantal andere kleuren hebben. Want in principe is hij toch wel iets te licht voor mij. Maar ik vind hem wel echt heel erg mooi.
Nou, op de valreep is het toch nog iets wat gewoon goed is. We gaan verder. Dan heb ik hier nog twee nieuwe lipproducten van hun. Ik heb hier de Essence Juice Balm Lip Gloss. Dit is gewoon zo'n clear gloss. En ik heb hier ook een lipstick van hun. Deze lipstick verpakkingen ken ik al. Deze bestaan al een tijdje. Maar dit is wel gewoon een nieuwe collectie. Ik heb hem in de kleur 105 Be Mine. En dit is de Semi Shine Lipstick. Dus hij heeft een soort van halve glans. Oké, en dit is de kleur. De kleur is heel mooi. Een beetje een ietsje donkerdere achtige nude. Zo, dit is de kleur. I like it. Ik ga wel eerst even deze gloss aanbrengen. Ik hoop niet dat hij te plakkerig gaat zijn. Deze is gewoon clear, heeft verder geen kleur. Ik heb de kleur 01 Proud Pitaya of zoiets. Deze is ook vegan. Volgens mij is gewoon alles vegan. Oeh, hij ruikt echt heerlijk. I like it. Echt een super glans. Zien we die glans? Volgens mij waren er ook andere kleuren. I'm not sure, maar ik heb gewoon de clear kleur. Clear kleur. Ik raad wel echt altijd aan bij dit soort glossjes, die echt zo super super glossjes zijn, om niet te veel aan te brengen, want anders wordt het een beetje doopy. Dan wordt het zo plakkerig en zo, maar I like it. Hij zit ook gewoon fijn op de lippen. Ja, een hele fijne gloss. I love it. Dan ga ik nou deze lipstick aanbrengen. Ik zie gewoon een spin. Oh mijn god, er loopt daar gewoon een kleine mini spin. Hij is wel echt heel klein. Ik vind hem op zich wel cute. Heb je ooit een cute spin gezien? Wacht, ik ga een videootje maken. Kijk hem daar lopen dan. Oké, de kleur is echt niks voor mij. Hij is veel te licht voor mij. Hij oogde echt donkerder dan hoe hij aanbrengt. Ik vind hem wel heel fijn. Al deze lipsticks met deze witte verpakkingen. Ik heb er echt een aantal, hè. Ik heb deze en deze. Zo fijn vind ik deze lipsticks. Dit is wel van hun andere collectie. Dus dit is niet die van deze collectie. Ze brengen ook iets minder creamy aan. Deze brengen iets meer glanzend aan. Maar ik vind ze echt super fijn. Maar ik vind deze ook fijn. Alleen ja, de kleur is niet echt mijn ding. Ik ga hem er ook gewoon weer afhalen. En ik ga weer deze opdoen. En dan heb ik hier ook nog de Hello Good Stuff Face Mist. 3-in-1 Face Mist. Dus dit is het laatste product van vandaag. Hopelijk gaat hij goed zijn. Hydrate, Fix en Refresh met watermeloen extract. Je krijgt 50 ml. Ik ben heel benieuwd of hij mijn gezicht mooi hydrateert. En ook weer hier geen microplastic, geen mineral oils, geen siliconen en geen parabenen. Handig om te weten. En er staat op dat je goed moet scheuren, dus dat is wat we doen. Hij ruikt echt naar watermeloen. Oké. De spray is echt heerlijk. Oeh, het prikt wel een beetje in mijn oog. Die watermeloengeur, ik denk dat er mensen zijn die van die geur houden. Ik persoonlijk gewoon niet. Ik hou niet zo van watermeloengeur. Maar ik vind het mist echt fantastisch. Hij spreekt zo super zacht. Alleen ja, hij prikt echt in mijn oog. Ik voel gewoon heel de tijd zo'n prikkeling in mijn oog. En daar ben ik niet echt van geniet. Ik hou er niet zo van als ik mijn gezichtsspray opspray en dan mijn hele ogen prikken. Oh my god, kijk, ze worden gewoon een beetje waterig. Oké, deze is dus ook niet goed. Nou mensen, dit was mijn avontuur. Niet zo'n goed avontuur, maar het was zeker een avontuur. Ja, ik zal maar nog even snel vertellen wat ik van alles vind. Ik vind basically gewoon alles slecht. Wat ik wel fijn vind, de enkele producten die ik wel aanraad. Deze gloss, ik vind hem heel fijn. Plakt ook niet. Echt een hele, hele fijne gloss. En deze highlighter, I love it. Echt een hele mooie, prachtige glow. Helaas wel heel licht. Dus ik raad hem wel echt alleen maar aan. Ja, als je een beetje een lichte huiskleur hebt. En deze lipstick vind ik op zich ook gewoon fijn. Ondanks dat de kleur niet echt mijn ding was. Let dus wel op de kleuren ogen iets donkerder dan dat ze echt zijn. Dus ik zou de lipstick sowieso halen in de winkel. Want je kunt dan ook swatchen en zo. Al weet ik niet of je nu kunt swatchen in deze coronatijden. Voor de rest, ja. Deze spray vind ik niet fijn, want hij prikt in mijn oog. Deze glow bronzer vind ik ook niet mooi, omdat hij glanst en je alle textuur kunt zien op mijn voorhoofd. Deze mascara vind ik ook niet fijn, want hij is super droog en brengt niet genoeg aan. Deze foundation, oh mijn god, super vlekkerig. Echt niet mooi. Dit oogschaduwpaletje ook niet mooi. Die matte kleuren waren echt vreselijk. Brengen niet goed aan. Ze gaan er ook helemaal van af. En ik vind ook gewoon de kleurenopstelling in heel dit ding niet mooi. Ik mis echt een blauwe matte kleur en dat soort dingen. De glanzende kleuren zijn oké, maar al met al vind ik het gewoon geen goed paletje. Deze eyeliner pen vind ik ook niet fijn, omdat hij gewoon veel te veel beweegt en ik vind hem niet zwart genoeg. Deze primer heb ik het gevoel dat hij echt gewoon geen
reet doet. Hij heeft me gezegd gewoon een beetje... Ja, het voelt gewoon aan als gewoon een normale crème. Niet dat hij per se iets doet voor mijn make-up. En deze lipbalm vind ik ook niet fijn. Omdat hij dus een witte waas achterlaat op mijn lippen. En dan lijken mijn lippen dood. Dus dit was even super snel wat ik van alle producten vind. Ik ga de make-up ook niet meer de hele dag oplaten. Want het is gewoon slecht. Nou, ik snap nu waarom ze mij de SSPR niet hebben gestuurd. Echt bagger. Kijk even die Catrice video, die is echt een stuk beter. Nou, ondanks dat deze video niet zo goed ging, hoop ik dat jullie er alsnog van hebben genoten. Vond je het leuk? Vergeet niet te liken en te abonneren. Ik plaats hier ook nog twee video's in beeld die je ook kunt gaan bekijken. En mijn gezicht hierboven om te abonneren. En dan hoop ik jullie weer snel terug te zien bij de volgende video. Doei doei!